Hier in Enschede, in de Universiteit Twente, daar werd vanmiddag A-Stad Heren 1 kampioen van de overgangsklasse. Bas Treffers, hoe is je gevoel? Hey, blij natuurlijk, absoluut. De jongens hebben echt gedaan wat ze het hele seizoen al doen. Dat ze spelen hun beste volleybal op de goede momenten. Rond de 20 punten, de big points zoals dat heet. En dat hebben ze vandaag ook gedaan. En uiteindelijk de eerste 3 sets gewonnen. Daarmee waren we al kampioen. Nou, je hoort het al, hè? De ploeg is natuurlijk ontzettend enthousiast en blij met het kampioenschap. Geert, 3 sets gewonnen, dan weet je dat je kampioen bent. Wat gebeurt er dan aan 4e set? Ja, wat denk je? Ja, niet zoveel meer, hè? Dus ze waren met hun hoofd al bij het bier. Dus dat gaan we ook heel snel doen als je niet erg vindt, Henry. Goed, kan je iets vertellen over het afgelopen seizoen? Deze groep is ook een paar jaren al bij elkaar. Natuurlijk, althans de kern van deze groep. Ja, een jaar of 6, 7 of zo. Maar ik zei vanmiddag ook wel voor de wedstrijd tegen ze. De eerste 2, 3 seizoenen was het vooral individueel beter worden. Jongens die hadden een hele hoge leercurve. En de laatste 2, 3 seizoenen is het vooral als team beter geworden. En dat heeft zich dit seizoen uitbetaald. Je gaat over naar de derde divisie. Hoe kijk je daarnaar? Nou, we hebben natuurlijk in de beker al tegen die gasten allemaal gespeeld. En we hebben de meeste gewoon weggevaagd thuis. Dus ik verwacht dat we volgend jaar erin blijven. Dus met andere woorden, hier kan het gebeuren volgend jaar, maar ook in die derde divisie. Nee, zeker. Sowieso handhaving. En wie weet wat voor moois daarin zit. Ik bedoel, kijk, als je derde divisie speelt, je promoveert, heb je ook wel weer aantrekkingskracht voor nieuwe spelers wellicht. Dus misschien dat dat ook nog in het vat zit. We gaan het meemaken. Ik zat tussen een hele hoop Almeloers op de tribune. Ik denk dat het zwart allemaal Almeloers waren. Heel veel Almeloers, klopt. Nou, we hebben een vaste club trouwe supporters. Die komen echt elke wedstrijd uit en thuis. En die waren er vandaag aangevuld met heel veel jeugd. En dat vind ik ook wel mooi, dat de jeugd mee gaat kijken bij Heren 1, bij de senioren. Dus zeker. Ik vond de wedstrijd een mooie wedstrijd. De eerste 3 sets, dat ging eigenlijk een klein beetje makkelijk. Dan komt die 4e set, Geert zei het al. Dan is het net of er dan iets breekt. Nou, weet ik niet. Weet je wat het is? De spanning is dan helemaal weg. Dan is het te los, de spanning. In het begin heb je te veel spanning. En na die tijd heb je te weinig spanning. Gaat alles weg. En ik heb natuurlijk ook alle wissels doorgevoerd. Dus ook de mensen die dit seizoen wat minder hebben gespeeld. Zij hebben ook de laatste set gespeeld. Speelt ook altijd een rol, hè? Dat je dan 5 nieuwe spelers in het veld hebt. Dus ja. Weet je, het is allemaal niet zo belangrijk eigenlijk. Het is wel terecht natuurlijk dat iedereen eventjes in die laatste wedstrijd aan zijn trekken komt. Nou, dat vind ik wel, ja. Want dat hebben ze allemaal verdiend. Hè. Je, als ploeg doe je het hele seizoen samen. Je verliest samen en je wint samen. En je promoveert ook samen, vind ik. Wat is het krachtsverschil tussen de overgangsklasse en de derde divisie? Dat is mij eigenlijk wel meegevallen of tegengevallen. Ik weet niet hoe je het moet zeggen. Zoals Geert al zei, we hebben in de beker ook tegen een aantal derde divisieploegen gespeeld. We hebben er 3 gewonnen van 3 derde divisieploegen. De 4 hebben we wel verloren. Maar ja, die hadden we ook wel kansen. Dus ik denk dat het krachtsverschil wel meevalt eigenlijk. Wat gaat er vandaag allemaal nog gebeuren voor feestelijkheden? Nou, de jongens gaan ongetwijfeld aan het bier. Maar je gaat niet met de platte wagen naar Almelo? Nee, dat niet. We hebben wel in onze in onze eigen café, kantine in Windmolenbroek, hebben wij tot 10 uur een klein feestje met de hele ploeg en aanhang. Dus het wordt reuze gezellig. Dus dat betekent dat het echt lekker gevierd wordt. Ja, absoluut. Dat is wel de bedoeling. Bas Treffers, nogmaals gefeliciteerd. En veel succes volgend seizoen in de derde divisie. Mooi, dankjewel.